Extra opent vandaag met het bericht dat het vandaag de dag van het nationale gebed is. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft vandaag samen met de Raad van Kerken uitgeroepen tot dag van nationaal gebed. Er zal om 12:30 middags op Curaçaose tijd in de historische Fortkerk een bijzondere dienst worden gehouden met leiders van de verschillende geloofsgemeenschappen op het eiland. Deze dienst wordt live uitgezonden. Bij het begin van de dienst zullen alle kerkklokken op het eiland luiden. Aan de automobilisten is gevraagd de koplampen aan te doen. Volgens de Raad van Kerken wordt gebeden om het eiland te beschermen tegen onheil in het kader van het coronavirus. De inspectiedienst van het ministerie van Economische Ontwikkeling gaat vanaf vandaag strenger controleren op de nieuwe maatregelen die zijn afgekondigd in verband met de coronacrisis. Dat heeft Ronnie Cornelissen namens de inspectiedienst tegen de Extra gezegd. Gisteren kwamen verschillende meldingen binnen van mensen die bij snacks en minimarkets in groepen stonden te drinken of domino te spelen. Dat is verboden en zal strenger worden aangepakt. Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam heeft gisteren vergaderd met vertegenwoordigers van 8 banken op Curaçao over de financiële gevolgen van de coronacrisis. Volgens haar staan de banken open voor het nemen van maatregelen die de gevolgen van de coronacrisis voor de bevolking kunnen verzachten. MCB maakte gisteren bekend de komende 3 maanden klanten vrij te stellen van de aflossing op hun persoonlijke lening en hypotheek. Banco di Caribe heeft eveneens een dergelijk moratorium aangekondigd. Venezuela krijgt geen miljardenlening van het Internationaal Monetair Fonds voor de strijd tegen het nieuwe coronavirus. De regering van president Nicolás Maduro had gevraagd om $5 miljard om het gezondheidssysteem te versterken. Maar het IMF zegt dat verzoek niet in behandeling te kunnen nemen. Dat heeft te maken met de onenigheid over wie de legitieme leider is van Venezuela. Volgens het IMF is er geen duidelijkheid over de internationale erkenning van de regering van Maduro. Op hetzelfde moment verkeert het Venezolaanse gezondheidssysteem in zeer slechte staat. Dit na een jarenlange economische en politieke crisis in het land. In Venezuela zijn zeker 36 besmettingen met het nieuwe coronavirus vastgesteld. President Maduro heeft het reisverkeer tussen de staten van het land aan banden gelegd om verdere verspreiding te voorkomen. Naast Venezuela nemen steeds meer Zuid-Amerikaanse landen drastische maatregelen om de verspreiding van het nieuwe coronavirus tegen te gaan. In Brazilië is een eerste patiënt met het virus overleden. Het gaat om een 62-jarige man die al gezondheidsproblemen had. De Colombiaanse president Iván Duque riep dinsdag de noodtoestand uit en vraagt mensen van 70 jaar en ouder om thuis te blijven. De Boliviaanse autoriteiten stellen een avondklok in. In Argentinië laat de regering het binnenlandse vliegverkeer stil liggen. Ook het bus- en treinverkeer wordt compleet aan banden gelegd.